is te knoevelen. Iedereen heeft wel iemand bezig om te knoevelen, toch? Links, rechts, maakt niet uit. Dan ben je de jurytafel, de prins en de prinses. Slonderen er om neer. Want afgelopen middag heb ik met Ben Verdelle een heel mooi gedicht geschreven. En het gaat zo. Jongens, even stil, want dit is echt heel romantisch. Bloem in het gras, joh de lachs, de mist blij. Even door de knie, man, allemaal, even door de knie. De weeks in de zon, en het dansen is niet. Wie s'avonds het schemert, toch in de rood, wie s'avonds het schemert. En sterren doordringen. Wie's lieflijke druimen op morgenloks brengen. Kom maar. Three.